meldde zich als vrijwilliger bij de Koninklijke Marine, bij de Prinses Irene Brigade of bij de vrijwilligerskorpsen van de Antillen. Zij trokken naar onbekende fronten, naar Europa, soms naar de dood. Zij deden dat voor een vaderland dat hen zelden volledig als gelijke zag. En juist daarom is hun moed des te indrukwekkender. Dames en heren, wij herdenken vandaag niet alleen hen die vielen in de Tweede Wereldoorlog. Wij staan ook stil bij allen die sinds 1940, waar ook ter wereld, slachtoffer zijn geworden van oorlogshandelingen. Militairen en burgers, vrouwen en kinderen. Onschuldigen die werden meegesleurd door conflicten die zij niet kozen. Mensen die stierven in Korea, Vietnam, Rwanda, Irak, Syrië, Oekraïne, Gaza, Afghanistan, Sudan en op zoveel andere plekken die we soms alleen maar uit het nieuws kennen, maar waar het verlies even diep werd gevoeld. De wereld is sindsdien niet gestopt met branden. En telkens weer zijn het de gewone mensen die de prijs betalen. Door hen ook te noemen in onze stilte maken we ruimte. Ruimte voor medemenselijkheid, voor bewustzijn, voor het besef dat vrede nooit vanzelf spreekt en dat vrijheid altijd kwetsbaar blijft. Wij leggen vandaag een krans, niet alleen voor het verleden, maar ook voor het heden. Voor iedereen die is getroffen door oorlog, waar dan ook, wanneer dan ook. Want herdenken is niet iets wat je doet voor de doden alleen. Het is iets wat je doet met de levenden om samen te zeggen en dit nooit weer. De herdenking vandaag is geen gewoonte. Het is een keuze. De keuze om verhalen recht te doen. De keuze om ruimte te maken voor het complete beeld. De keuze om te zeggen, ook hier op Curaçao werd gestreden voor de vrijheid. En ook hier wordt die herinnering in leven gehouden. Pas als iedereen gehoord wordt, krijgt vrijheid betekenis. Mogen onze herinneringen niet slechts een moment zijn, maar een voortdurende erkenning van waar we vandaan komen en wie we daaraan bijdroegen. En mogen het ons ook aansporen om alert te blijven op onrecht, op uitsluiting, op geweld, zodat herdenken uiteindelijk ook helen wordt. Dank u wel. Ik zou dan nu graag het woord willen geven aan de geestelijke verzorging. In the company of soldiers, I have no need to explain myself. In the company of soldiers, everybody understands. In the company of soldiers, I don't have to pretend to be the person I am not, or strike that pose. However, well intended, that is expected by those who've not known me under arms. In the company of soldiers, crimes are forgiven. I am safe, I am home, I am known. We komen op deze begraafplaats samen om de levens te herdenken van de militairen en burgers die verloren zijn gegaan. Medemensen kwamen om als gevolg van conflict en de wreedheid van oorlog. Levens die zijn gegeven en levens die zijn afgenomen. Vandaag op deze plek eren we allen die het hoogste offer hebben gebracht. Ook denken we aan hen die zich nog steeds in gevaar begeven, in dienst van de vrede. We verbinden ons aan het werk van verzoening tussen naties en volkeren, zodat wij samen in vrede en harmonie kunnen leven en mogen genieten van de kostbare vrijheid die ons is gegeven. De Tweede Wereld lijkt inmiddels ver weg en de doden die wij vandaag herdenken maken deel uit van een strijd die wij nooit meer volledig zullen begrijpen, simpelweg omdat we er niet bij waren. Toch zijn de offers van toen actueler dan ooit. Door stil te staan bij hun laatste rustplaats, zorgen we ervoor dat zij niet worden vergeten. Zo blijven de lessen die geleerd zijn in deze vreselijke strijd verankerd in ons collectief bewustzijn. En zo blijven wij met hen verbonden.
Mogen de herinneringen aan deze mensen een blijvende bron van wijsheid en reflectie zijn. Laten we hun nalatenschap niet alleen koesteren, maar ook in ons eigen leven integreren. Door ons te blijven inzetten voor begrip, vriendelijkheid en vrede. In de wetenschap dat deze waarden de basis vormen voor een gedeelde toekomst. Ik zal eindigen met een naoorlogs gedicht van een onbekende Sobat, een kameraad. Onder de blauwe tropenhemel, net buiten de drukke stad, vrij van al het aards gewemel, loopt een wegje, het is een pad. Naar het kerkhof van mijn vrienden, die daar onder het groene gras hun laatste rustplaats vinden. Palmen wuiven boven hun graf. Witte kruisen waarop hun namen, onder de felle tropenzon. Daaronder liggen zij begraven en wachten zij op Jezus' komst. Wapenbroeders, kameraden, eerbiedig breng ik u mijn groet. Ik hoop u nimmer te beschamen in uw liefde, trouw en moed. Ik verzoek u, als het mogelijk is, te gaan staan en enkele ogenblikken stilte in acht te nemen. Dank u wel. Tamboer. Doorgaan.
Zet af. Weer. Op plaats. Rust. Dan gaan we nu over tot de kanszegging. Ik wil graag haar excellentie de gouverneur van Curaçao uitnodigen namens het Koninkrijkshof. 7, 8. Minister-president van Curaçao voor deze, minister Hato, namens de regering van Curaçao. De commandant der zeemacht in het Caribisch gebied namens de krijgsmacht en de kustwacht in het Caribisch gebied. De commandant en eerste officier van het Vrijwilligerskorps Curaçao. De voorzitter van de Veteranenvereniging Curaçao. De voorzitter van de Koninklijke Vereniging van Nederlandse Reserveofficieren.
de voorzitter van het Contact Oud-Mariniers Carib. En de voorzitter van de Stichting Militair Erfgoed Curaçao. Dames en heren, wij hebben vandaag herdacht. In stilte, in woorden, in namen die we deelden en in herinneringen die misschien alleen in onszelf klonken. Laten we dat moment van bezinning met ons meedragen. Niet alleen vandaag, maar ook morgen en daarna. Want herdenken is geen einde. Het is het begin van bewustzijn. Namens de organisatie dank ik u voor uw aanwezigheid, uw aandacht en uw respect. Gaat u in vrede.